het met oog vandaag? Tjeet, wat? Ja? Ja, het zit er wel wie ik geschaffen ben, wat? Nou ja, wie je geschaffen bent. Ja. Ja, hoe lang zit je al zo dan? 2 augustus 8 jaar. Dat je dat Dat ik bier dat nummer hebt. weer af heb, ja. Wat is er gebeurd? Ik heb bacteriën, 2 bacteriën hou ik. Toch niet de MRSA-bacterie? De vleesetende bacteriën en de gewone bacteriën. Dat hou ik in het bier en dan moest het bier af. Dat is een klap. Ja, dat is geen kleinigheid. Nee, maar ja, ik kom wel goed ermee verder. Ja? Ik ga normaal een prothese aan. En als je de prothese hebt... Maar ik ga een hele wandje op het stumke. En dan kan ik de prothese niet goed verdragen. Dus dat heb ik eigenlijk mee lopen. En daarvoor ga ik nu dat afgedooid, zullen we zich een nieuw maken. Een nieuwe, wie heet dat, prothese kunnen ze nieuw maken. En heb je ook dat wondje, heb je dat ook van de prothese Van de gekregen? prothese. Dus dan paste die misschien niet goed. Ja, dat neemt de man aan die die maakt. Het is nu geen uitzoektermaat en dat zouden ze dan bij mij proberen. Oh, dus dan zit je proefkonijntje. Ja, nee, hij had er meerdere gemaakt, maar ik kom ook een aanmerking daarvoor. Dus, En dat is al opgemeten? ik ben vorige week ben ik doorgeweest voor het te maken en dan is het misvloekt. Dus we moeten nu mondige werk gewoon een kind voor de probeert ze wat te maken. Maar wie heet dat dan? Maken ze een afgietsel of Ja, zo? dat is heel veel werk. We zijn 2,5 stunden bis 3 stunden zijn we dan door. En dan zijn ze constant bezig. Constant. En dat is dan samen met Peter? Ja. Ik zie het eens. Ja. Dan ziet je Hanny. Ja. Hallo Hanny. Oh, Van dat liedje van ABBA. ja, ja. Hanny, Hanny. Ja. Hey, maar je zegt van, ik heb me toch goed nog gemaakt. Ja. Het is nu 8 jaar geleden. Ja, maar stel je voor dat ik er nog moeite mee heb, dan heb ik geleerd bij mij. En mijn man nog niet en de kinderen niet. En wie goed kind gelopen met een prothese? Ik kan geen kilometer lopen, maar ik kan me wel verplaatsen. Dus, En dat is al heel gaat. en dat is voor mij heel veel. Ja. Het is voor mij heel veel. We hadden maar heel veel gefietst, dat was onze hobby fietsen, maar dat ken ik jammer genoeg niet meer. Maar kan ze toch niet een fiets op aanpassen? Zin voor geweer, maar meng nog wat die kost, €8.000. Ja, dat is Dat is een beetje dat is belangrijk. wel heel veel En geld. er is er nog een vraag of ik er met voet kom. Dat vind ik dus een beetje veel geld voor het uit te proberen. Hè? Ja. Net dan, kijk, wanneer het nog €500 of €1.000 of wat dan ook, maar 8.000 is een beetje te gek hoor. Die maken je ook prijs. En doet Peter nog fietsen? Nee, dat ik niet meer ken, dat deed hij ook niet meer. Dan is er voor hem geen plezier. Nee, is voor hem niet meer leuk. Is voor hem niet meer leuk. Oh, dus dat is echt, Peter is echt die maatje dan. Ja. Wat is er voor in de plaats gekomen, Hanny? Wat zien er Wat al... er voor in de plaatjes gekomen, dat Ja. zal ik je gauw vertellen. Nou. Van een kleinkind, dat is nu een jaar. En dat is alles voor ons. Iedere dag kunt je naar huis. Iedere dag? Iedere dag kunt je hierin van 2 uur bis 6 uur is hij. Dan gaat die man die moet werken gaan en haar zoon is ook werken. En dan kunt je, ja, voor hen 2 kinderen. Ja, Dave en Mike. Ja. En is dat is een kleine van? Mike. Van de Mike. Ja. Dus, En de mama gaat dan werken? die gaan werken, die moet, ja, en dan kunt er klingen hierin. Wie heeft er kleine? Savi. Savi. Ja. Met een X-voor aan? Ja. Oh, dan zitten we in de Spaanse voetballers. Dat is nog dan benoemd, zeg maar. Nog die voetballer? Ja, dan de naam, Ja. ja. Dus, Dan zitten we toch nog een beetje in de Spaanse voetbalsfeer. in de Spaanse voetbalsfeer. Hey, en Savi is nou een jaar. Dit is nu een jaar, ja. En wat is het voor een manke? Heel knap kereltje natuurlijk. Kinken, gewoon wie kinderkling is leuk.
de is nu in de leeftijd dat er nu alles gaat proberen. Ja. Maar nu werd het natuurlijk leuk. Dus dan moet de opa nu met hem goed in de Maar gaten de houden. opa was er opa heel bij mij in de gaten. Ja? Dat is weer- ja, ik ken niet zo goed uit de weg, hoe er weg was. Met 3 maanden, dan gaat er maar met hem wandelen. Dus ja, dat vind ik, ja, het is een schön tijdverdrijf. En dan gaat nog slopen, zeg maar. Dus zoveel last hand eigenlijk niet van hem was. Oké. Dus, Maar het is natuurlijk maar we vinden het wel leuk. ziel en zaligheid Ja, op we dit vinden het moment. leuk. Kijk, want de klingen niet wordt, dan de worden leven zo saai voor ons staan. Wa. En nu, deze bedreigend moment komen. Toeval bestaat niet. Nee, dat is zo. Hanny, één ding. Wat me toch interesseert, is wie loopt ze zo'n, daar hadden ze er voor 2 bacteriën, hè? Ja. Wie loopt ze in godsnaam een vleesetende bacterie op? Ja, dat kan in het ziekenhuis, dat kan er vooral gebeuren. Ik denk dan direct aan allerlei tropische... Nee. Ik hou een wandje aan de voet. Hou ik een wandje. En het wandje, ja, dat is maar erger geworden. En ja, toen zakte ze aan, mevrouw, het gaat geweldig, het komt goed en bla bla bla. En 3 weken later kom ik door en ze zeiden van, ja, bied moet af. Dus van 3 weken over dat verteld. Ja. En dat was dezelfde dokter. Dat hoort het dan, ja, dat hoort het dan wel. Ja. Heb je hem de vraag niet gesteld van wie kent dat? Op dat moment kent ze niks zeggen. Op dat moment ben ze zo geslagen, dan gaat ik van alles te koop. Maar niet eigenlijk, was er achteraf, zij heeft dat maar gevraagd, Is achteraf de factor tijd belangrijk geweest? Als ze misschien eerder een betere diagnose hadden gesteld, dat ze dan die bij nog gehad hadden? Dat geloof ik niet. Nee? Dat geloof ik niet, nee. Dat geloof ik niet. Ja, ik weet het toch niet. Maar ik word hem kwijt en dat huurt het op, hè. Hebben ze dan na die operatie dan nog heel lang het gevoel dat het er nog aan zit? Had ik nu nog. Ik sta niet aan, ik duik er maar eens achter, dan wat pingende tienen voor ik ging. Dus die fantoomblind, dat bliet. Maar ja, oktober wint ze aan. Ja, zeker. Alles wensen. Ja, volgens mij best ik wel een MSD positief naar het leven kijk. Ja, ik zou zo romzorg negatief zien. Ik ga het toch goed. Gaan er maar nog en had ik zo'n klinking aan. Waar is Peter nou trouwens? Wat bleef? Waar is Peter? Ik zou het niet weten hoe dat is. Ik aan de lek aan de dakgoot. Misschien is ze daar bezig. Aan het knoemelen. Ja. Oh, een beetje handig is dat wel. Nou, dat is te veel gezegd. Oké. Nou, hoef ze ook niet te zeggen, help mijn man is klusser. Hè? Nee. Hey, en Dave en Mike, die zijn allebei goed terechtgekomen? Jo. Ja, die wonen hier in de buurt. Jo, we wonen allebei hier in de buurt. Daaruit ze zo'n straatvoet, de smid, de klus geholpen dus. Maar die moet werken, gewoon, dan komt morgen terug. Nou, het is nou 1 oor, over een uurtje komt Savi dan. Ja, dat kunt zo, ja. Dus daar kent ze zich alweer op verheugen. Ja, dat vind ik wel enig. Ja. Dan kruipt hij door de kamer heen en naar links en naar rechts en overal. Of het met een truc leren, schiet er maar niet met hem bewandelen. Dus, ja. En oma doet vooral knoevelen met... Ja, dat vind ik fijn. Dat is het de oma-vuur. Dat is de oma-vuur. Ja, ja dat is voor mij nog een beetje vroeg, maar wie anders is het gevoel om oma te weren dan om moeder te weren? Schoonzangers, want de les, ik weet het naar hem. Want dus toch kan Savi zich al op voorbereiden. Ja, zeker op de les, ik weet het naar hem. Oh, dus zo heeft ze Dave en Mike ook opgevoed in de zin van er is wel altijd duidelijkheid. Ja. Dus, jawel.
Er was denk ik, een hele lieve mama, of best een lieve mama, maar wel consequent. Ja, zeker. En dat is het helemaal, voor die jongens is het helemaal leuk hoor. Dat is het. Maar ja, ze zijn groot worden. En ze komen nog. Dus dat is de hoop zo. Kijk. Dat is de hoop zo. Wat is een leuk horloge trouwens. Ja, dankjewel. Helpt ze wel een beetje van kunstzinnige dingetjes? Ja. Ja, vind ik wel leuk, ja. Vind ik wel leuk. Maar ja, ik moet zeggen, sinds ik dat aan, is de leukigheid van mij een beetje er vanaf.